Wat heb jij met Maria? Nou, niet heel veel. Ik heb een liedje uitgebracht dan, dat heet Maria Maria. En ja, is toeval. Het is een cover, een Duits liedje eigenlijk. Maar ja, met de naam Maria heb ik niet veel. Maar met het liedje Maria weer wel. Want het is natuurlijk mijn laatst verschenen single geweest, die ik eigenlijk heel erg goed gedaan heb. En met dit weer is het natuurlijk fantastisch om dat te horen op de radio. We hadden natuurlijk een hele bijzondere clip hadden we gemaakt. Een soort teken, ja, een strip eigenlijk. Een soort stripclip, maar die heel erg goed gelukt is eigenlijk. We wilden een keer wat anders, want iedereen, ja, het is toch allemaal, gaat op een gegeven moment toch op elkaar lijken. Ja, dan moet je wat anders doen. En wij kwamen op dit en waar we eigenlijk allemaal heel erg achter stonden en heel goed gelukt is. Nou, ik zei eigenlijk, ik wil een keer een andere clip hebben dan normaal. En toen zei mijn producer Tom Peters, nou daar gaan we even over denken. En toen kwam hij eigenlijk met degene die het clipje ging maken, die kwam eigenlijk met dit idee aan. Dus toen gaf hij wat voorbeelden en toen zeiden we eigenlijk van ja, dat vinden we ook wel leuk. Ja, de volgende keer gaan we gewoon weer langs het strand lopen. Dus ja, ik weet eigenlijk niet. Het is, je moet gewoon, ja, wat moet de volgende clip weer zijn natuurlijk? Ja, het is het nadenken waard. Hè? We hebben nog even, dus... Ja, maar eerst moet nog een nummertje komen. Ja, we zijn nu heel druk met heel veel dingen. En de nieuwe single die ik ga maken, dat denk ik over 2 maandjes. Daar ga ik vanuit. We zijn met iets heel groots bezig en ik wil het heel graag vertellen, maar op dit moment mag het nog even niet. Maar dat kan over een maandje heel anders zijn. En dan hoop ik het ook heel snel aan jullie te gaan vertellen. En is dat nou iets in Nederland of zeg je van nou, ik pak de hele wereld? Ja, niet de hele wereld, maar wel een stukje meer als Nederland. Ja. We gaan wel over de grens, zeg maar.